Een app om je eigen poep mooi te controleren. Us ontlasting vertelt meer over us als je misschien verwacht je zoen. Gerard Dijkstra van het UMCG Ingrees vertelt us over de geheimen van uw darmkanaal. En programmamaker Johanna Brinkman had een documentaire maken over asielziekers. Goejoen, dit is Bient. Op de dag dat bekend worden is dat de verneemde ijsberenman Piet Oosterveld op zo'n 20-jarige leeftijd verstoren is. Piet Oosterveld, een van de groenlissers van het Nederlandse Poolonderziek. Hij docht op Spitsbergen onderziek naar ijsberen. In 1980 gaat het mis. Hij werd onvallen en de beer griept hem bij de holle. Oosterveld trekt het zwier verwoenen en werd redden door zijn collega Sjors Visser van Skielge. Zo'n die expeditie binnen Piet en Sjors vreun. Ja, en op Skielge is voor uw collega Roelof Lausma. Roelof, het nijs hoe het versterren van Oosterveld. Hoe is dat onkaam bij Visser? Nou ja, dat hakte er wel even in van de moon. Sjors Visser, mooi dat wij hier wezen. Mooi op deze toch wel droevige dag. Waarin we praten zullen over de verhaal en hoe het avontuur wat je mooi maken hebt. Maar eerst even het nijs zelf in. Van de mooie dus dat Piet, de man die jou redden heeft van de dier, toch verstoren is. Ja. Nou ja, ik vertelde het al, we lagen vanmorgen op bed met z'n tweeën en naar het plafond te kijken. Ik zei tegen mijn vrouw, we moeten nog een kaartje sturen naar Piet, want het gaat niet zo best goed met hem. Ik heb hem 2 weken geleden nog bezocht. Nou fijn, en wij staan op en een uurtje later, ik word gebeld, Radio Friesland. We wilden graag een gesprek met u over nou, ik was echt helemaal van de kaart even, ja. Want het ging net goed met hem, hij was ziek. Hij was al een tijdje ziek, had prostaatkanker. Ja, had hij vorig jaar in augustus al toen hij op Spitsbergen had. Maar goed, het is toch de verkeerde kant op gegaan. En ik wist dus dat het verkeerd zou aflopen, maar ik wist niet dat het zo plotseling zou gaan, nee. Nou, laten we dan een soort van eerbetoon aan hem, Jan, toch middel van alles wat jou hier op de tafel uitstalt hebt. Want we zijn maar even aan het spitten gong. Ja. En dan kom je bij dat unieke verhaal aan. Je kwam machine bij op Spitsbergen om daar onderzoek te doen. Ja. Waarom ging je eigenlijk met hem? Nou, Piet ging daar onderzoek doen en hij was alleen. Hij had toen geen compaan, zeg maar. En toen had hij mij gevraagd, ik was toen beheerder van het biologisch station. En hij dacht dat ik wel een geschikt persoon was om met hem mee te reizen. Hè, om eten te koken en zo, want ik ben origine niet een bioloog, maar ik heb wel een beetje verstand van. En zodoende vroeg hij mij. Dus zijn we 2,5 maand op Spitsbergen geweest met z'n tweeën. En dan zit je maar in zo'n hok. De foto's lezen hier op tafel. Ja, je kunt... Dit is het, hè? Ja. Ja. Het stationnetje met een schuurtje erachter. En we lagen helemaal vlak bij het strand, een baai. Heel mooie plek, ja. Ja, en dan gebeurt er wat. Op een mooi Joost in koffie te zetten. En dan 1 keer is hij fort en dan jij wat. Kun je dat nog eens even omschreeuwen wat er doet gebeuren? Nou, wat er feitelijk gebeurde, dat we hadden een paar keer gehad, we een rubberboot hadden. Wij liggen tussen het stationnetje, zeg maar, en het water, het strand. En hadden we een paar keer eerder gehad, het ijsberen daar gebruikten een soort trampoline. Of ze sprongen er bovenop, maar ze begonnen er ook aan te trekken. Dus we hadden maar een keer lek gehad. Nou ja, bij lage temperatuur is het vrij moeilijk lijmen, dat ding. Dus op die bewuste zondagmiddag toen sprong weer een ijsbeer daar rond. En die begon aan die rubberboot te trekken. En toen zag ik Piet, die wond zich op, zeg maar. Die vloog met een fakkel naar buiten, had hij wel eens eerder gedaan. Maar ja, hij verdween door de achterdeur, ik zag hem niet meer. En plotseling hoorde ik een schreeuw. Dus ja, ik vlieg naar de achterdeur en toen zag ik al dat hij onder de ijsbeer lag. En die had hem bij de kop, bij zijn hoofd vast. Nou ja, toen ben ik erop afgeschoten. Ja. Dus dat is deze plaat, hè? Dat omschreeuwt heel goed, hè? Wat er gebeurde. Ja, Piet lag op de grond en die ijsbeer die stond met 2 poten op zijn borst. En ik probeerde eerst met een fakkeltje. En later begon ik aan zijn rug, aan zijn nek te trekken. Maar ja, dat hielp helemaal niks. Maar omdat ik had net spek gebakken. En dat rook hij blijkbaar. Toen ging hij dus achterover staan en toen kwam hij naar mij toe. En ik was op mijn pantoffels, ik schoot uit mijn toffels ook nog. Hoe, weet ik niet. Achteruit en ik struikelde over een draad en dat was eigenlijk mijn redding wel. Want ik viel over die draad en die ijsbeer die kwam tegen die draad aan, een soort tuig. En toen kon ik dus zo terugkomen in die hut. En inmiddels was Piet daar ook alweer in, de deur dicht. Nou ja, toen waren we binnen. Ja, een heroïsche daad van jou. En zoals letterlijk oerol omskreun. En dan, ja, hij blikt dus een heel stuk van zijn holle, nou ja, van het vel van zijn holle eruit te wezen. En jou verbindt hem dan. Op een gegeven moment kom je hem weer thuis, gelukkig, wil je hem redden. En dan gaat dat helder verhaal verder. En dan komt hij bij Sonja. En dan zaait hij er dit door. Ik probeerde dus die beer weg te jagen. Die beer die kwam dus hard op mij toe rennen. Normaal had ik zo 3 stappen weer binnen deurs kunnen zijn. Maar ik gleed uit en viel op mijn rug en die beer die zat bovenop mij.
U was met een collega. Ik Was was- die niet in de buurt? Die collega die was in het station en die hoorde mij toen waarschijnlijk schreeuwen. En die is naar buiten gekomen en heeft na enig overleg besloten om die beer zo af te leiden en aan te vatten... dat hij mij op een gegeven moment even losliet. Zodat we ons binnen de hut beide weer konden terugtrekken. Praten of... Ja, nou ja, dan zei hij dus, ja, we hebben even overleg gehad met elkaar. Ja, dat zei Jos zei hij, ze, dat gebeurde net, dat wie gewoon een actie, hè? Ja, ik kan me daar niets van. Ik kan me ook niet voorstellen. Hij lag onder die ijsbeer. Hij schreeuwde eigenlijk om hulp. En ik wist eigenlijk niet wat ik moest doen. En nou, toen gebeurde dus wat ik zo net vertelde. Nou ja, toen belanden we met z'n tweeën in het ziekenhuis. En Piet, ik had wel een paar beschadigingen, maar die waren niet echt ernstig. Maar Piet die was... Dit is flink, hè? Hele Die holle. was echt gescalpeerd, kun je wel zeggen. En dat heb ik erop geplakt enzovoorts. Nou, dat doet er dan verder niet toe. Maar daar heeft hij eigenlijk zijn hele leven last van gehad, ja. Ja, daar heeft hij wel een knauw van gehad. Ja, en dan is dat verhaal aan de boeten. En ik zeg je zelfs een Chinees boekje van Riders Digest, hè? Die, Ja, dat is in alle talen is dat verhaal verschenen. ongelooflijk. Dat is blijkbaar heel bijzonder. Zie je diezelfde print weer dus. En dan hier in het Chinees of Japans. Nou, in heel veel talen is dat verschenen. Ja, heel bijzonder. Maar toch, en dat is wel heel bijzonder. Je een blauwe vreun, je ziek je elkaar op. Je hebt 2 weken nog bij hem west, omdat Ja. is er meer wie. En je hebt er neer weer hoe praat, hoe dat hele gebeurde. Nee. Waarom net? Nou, dat zou ik eigenlijk niet weten. Ik zat er... iemand die vroeg het vanmiddag aan mij. En toen dacht ik erover. Ik denk, ja... Kijk, ik ben bijna 52 jaar getrouwd met mijn vrouw. Hè, en in dat huwelijk zijn er wel een aantal dingen gebeurd die we allebei weten. En waar we toch niet over praten. Zo zitten wij er in elkaar. Hè. Zeg, nou, dat is gebeurd, oké. En datzelfde gevoel hebben met Piet Oostveld. Er valt eigenlijk weinig aan toe te voegen. Want dan kom je in een soort situatie van... laat ik zeggen, er ontstaan er allerlei anekdotes of zo. Dat moet gewoon niet. Ieder heeft zijn eigen verhaal bij zo'n situatie. Maar je hebt elkaars leven redden. Dat is toch net oors als sterke verhalen vertellen maar een borreltje. Ja, nou, daar was je misschien ook wel dankbaar voor. Maar we hebben nooit in die zin met elkaar gesproken. Nee. Maar ik vond het ook niet nodig. Net wat ik net zei. Ja, nee. We hebben het niet nodig gevonden. Hij ook blijkbaar niet. Piet is trouwens ook niet een echte prater. Ik ben wel een prater. Maar na bepaalde... Ja, dat heb ik toch wel... Ik heb er eigenlijk geen verklaring voor. Maar wat ik net zei. Dat je niet alles vertelt wat je af en toe gebeurt. En dat zeg ik, je kunt verschillend over dingen denken. Ook hoe hij tegen die situatie aankeek. En hoe ik er tegenaan keek. En die is toch een klein beetje verschillend. Waardoor je een discussie zou kunnen krijgen van... ja, die beer was groot of klein, of dik of dun. Of ik sprong op de beer. Hè. Ja, dat werd ik zijn. Ja, dat ik op die beer... Nou, ik sprong niet op die beer, maar ik zat wel aan zijn nek te trekken zo. En dan vielen mij ook nog wat dingen op. Het is heel gek, hè. Ik dacht altijd een ijsbeer mooi zacht haar had. Maar gewoon heel stug haar heeft het beest. Dat soort dingen herinner ik me wel, maar ja... nee. Nee. Nou, dan komt je rekken aan om dit verhaal wat jou heel vaak vertellen moesten. Even kwart nog, waar neem je nou afscheid van wat voor type vreun? Van Piet. Nou, Piet is, zeg maar, je hebt, ja, het klinkt een beetje zwaar in je leven altijd mensen die je kent, hè, en dat worden vrienden van je. Maar vrienden hoef je niet altijd te zien. Ik heb een vrienden die zie ik maar 1 keer in 3 jaar. Maar je weet gewoon, ze zijn er gewoon. En je hebt samen, zeker met Piet, heb je een heel bijzondere ervaring. En dat deel je met elkaar. Maar je praat er niet veel over, dat zei ik net al. Maar je hoeft hem ook niet iedere dag te zien. Je weet gewoon dat hij er was. En daarom vind ik het heel erg spijtig dat hij er al niet meer is. Een soort sterkte en bedankt voor je verhaal. Dankjewel. Ja, dank Roelof Lausma van Skielgoor. Waar binnen de meesken van het Bolzeter koor dat van de Jin zondags keer de Matthäus Passion opvieren zullen. Azen een reportage. Maar eerst zullen we praten over poep. Want er zit wat een taboe op. Ik voel mezelf ook een beetje ongemakkelijk nou. Maar net in de vroeg van Gerard Dijkstra, heegleraar op het met van maag, darm en lever. Welkom, want jij bent op dit stuit ik dwande mij een speciale app om die te ontwikkelen. Om je eigen poep te onderzoeken. Dan hebben we het dadelijk even over. Eerst even dit. Koetjan. Koetjan. Oh. Ja, hey. Je hoeft niet te schrikken hoor, maar ga nog heel veel zitten. Ik voel me gewoon een beetje slapjes. Kleurloos. Gaat wel weer over, maar misschien kan je er iets mee. Hey. Vergeet je niet iets? Ja, een vrijdagochtendfilmpje, maar als belangrijkste boodschap eigenlijk, we moeten wat vaker achterom zijn. Waarom is dat zo belangrijk?
Nou ja, wat er van onderuit komt, dat zei een proto hoe die gezondheid van die darmen is. Dus dat is wel duidelijk. Nou, het bevorderlijk nooit zien we bij die wc's, want dan is juist bijna net meer wat er leidt. Nee, het is dus- een keer plonsvot. Ja, plonswoord. Ja. Dus dat is in uw vak net zegt echt geweldig. Nee. Maar we zoeken eigenlijk beter dan gewoon wc hebben, zodat goed zien wat produceert. Die uit die jaren 70 eigenlijk. Die zou eigenlijk weer omkomen. Zwaar komen maken, ja. Maar waar moeten we dan op letten? Nou, dan kun je dus op letten, wie dat als er gezien is, die filmpjes, fotootjes. Ja, we hebben foto's. Ja. Ja. Laat me zien, jongens. Nou, ik bijvoorbeeld op letten, de gewone is ontlasting is bruin. Dat komt van de gal. Als die in de darm komt, dan wordt het bruin. De tweede is reet. En dan zit er dus... Dat is net goed, Dat is net goed. Als het reet is, dat is meestal bloed. Als het gewoon echt reet onder wc-papier is, het meestal aan bij. Maar als het echt trots ontlasting in zit, dan mag dat betekenen dat het geen darmkanker is. En de derde, dat is geel. Dat betekent dat iets met de galwegen of de lever gewoon is. En de laatste is zwart. Dat kan gewoon zo wijzen. Maar als het ineens plotseling van één dag de oren die zwart wordt, dan kan het een maagbloeding worden. Ja, en dat zou dus al je wiezen kinderen dan ook op chronische darmziektes eigenlijk. Ja, dat is meestal dat er wat slim bij zit. Dat is het volgende plaatsje. Ja? Dus normaal is de ontlasting, dus hier links, als het wat korrelig is, van die kniekeutjes, dan is het eigenlijk wat richting de verstopping. Dus dan mag je wat meer vocht nemen. De tweede zit er slim bij. En dat is vaak een teken dat we een dikke darm, die maakt het slim. Dat die darm geïrriteerd is. En de laatste is stikjesontlasting, van wat stikjes eten wat nog in ontlasting zit. Dat is afhankelijk van die dieet. Ja. Je weet echt alles van poep, hè? Ja. Dat was vroeger eigenlijk al jouw ambitie? Nee. Nee, maar het is heel boeiend hoe dat precies zit met de afweer in de darm. Hè? Want doe eerst een heel paar dingen op. En dat is in evenwicht. Alles wat je opneemt, dat wordt ontsnuffeld door de afweer. En er is een soort balans in de darm. En als die balans verstoord wordt, dan krijg je zweren in de darm. En dat is dus bij deze meesking het geval. Er is best wel een protomeesking die het halen. De ziekte van Crohn. Hè? 90.000 mensen in Nederland. De ziekte van Crohn is er in van. En de oren is colitis ulcerosa en is alleen de dikke darm ontstoken. Dat is zweren van de darm. En die meesten hebben levenslang medicijn nodig om dat te onderdrukken, die ontsteking. Maar hoe kan het dan? Hoe kan het dat zoveel mensen, ik vind het best wel een soort, 90.000 mensen in Nederland, dat die dan nou deze ziekte hebben? Heeft het echt te krijgen naar mijn levensstijl? Ja, dat denken we wel. Dus had eerst een beetje onleg voor, het zit vaak in de familie. Maar echt de westerse levensstijl, hè, met roken en alcoholgebruik en potereerd vlees eten, had er echt invloed op. Dat is net goed. Dat is wat dat betreft net goed. Als je er gevoelig voor bent, dan is dat net goed. Maar nou ben je echt druk met het ontwikkelen van die app eigenlijk, hè? Ja. Van mensen met ontstekingsziektes. Ja. Hoe werkt dat? Nou, het is een chronische ziekte, maar die is wisselend actief. Dus als het net heel actief is, hoe sta ik net te komen? Dan moet je alleen de bloed controleren vanwege de medicijn die je gebruikt. Maar die app is vooral bedoeld voor mensen met die chronische Bij de chronische darmziekte, ja. Okay. En dus die had dus die wisselend actief. En als het rustig is, hoe sta ik in het ziekenhuis te komen? Het kost heel veel tijd. Nou, als ik meisje soms een heel dag kwijt om bij de dokter te komen. Maar dat het rustig is, zeg je van nou, blijf lekker thuis. Die hebben wel 15 jaar die we het al met schriftelijk enquêtes, zeg maar, en thuis bloed prikken. En daar hebben we over horen in die internetcoach, die IBD-coach, zoals het van de afstand het dwang is, dat goed de voordelen. Maar als het van thuis al invulst, kunnen we u in een spreekkamer op probleem richten. En al de gewone vragen van rook, sterk, in de familie zitten, die ben al beantwoorden. Dus dat is ook het voordeel. En dan krijg je echt kenniskuur, nemen we dat. Als je bijvoorbeeld zwanger worden wordt, dan krijg je een informatiekuur over wat mag je nou bedoelen met de zwangerschap, hè, met die medicijn. Dus er zit was je antwoorders, dan krijg je feedback op. En dan kun je chatten, en dan krijg je een afspraak, meidje. Dus dat is een nieuwe manier van omgaan met chronische ziekte die rustig is. En als het opvlamt, ja, dan mag het komen. En dan gaan we meer tijd voor die, hè, want dan is het echt nodig, want dan is het... maar die app, moet je het dan op een foto zetten? Of hoe werkt nee, het dan? de app is, dat is nog een test. Als je zelf de ontsteking in de ontlasting meten kist. Dus dan had je dus een beetje ontlasting. Dus doe zelf mijn vloeistof op een papiertje. En met die mobiele telefoon scant je dat papiertje en dan krijg je een soort kleurcode. Red, groen en oranje. En als het dan... green is goed, dan maakt je geen zwargen. Er is geen opvlamming. Zoals jij zelf de bijwijzer kist om zo'n opvlamming voor te wijzen. Maar dat is nog in een testfase, hoe betrouwbaar is het, zo'n meting thuis? Maar dan ben je dus zelf eigenlijk een beetje een doktertje watje. Ja, dan ben je zelf een Is het echt een risico? Ja, wie bent het onttesten om te zien hoe betrouwbaar het is. Maar ja, dat heeft wel voordelen van de patiënt. Ja, als het rustig is, hoe snel naar het ziekenhuis staan. Ja, maar jou adviseert dus eigenlijk elke niet gewoon uit je kleer binnen, maar je komt van het huis komen, even achterom zitten. Even achterom zitten, ja. Ja, dat is cruciaal. Dat is cruciaal, ja. Dat is wel een algemeen een goed ding. En net gauw in paniek rijdt je, want die fotocus die van de Maagdam Levensstichting, die houden daar duidelijk aanwijzingen voor. Westen op lettermast. Ja, maar hoe komt het dan met die wc-pot? Want je zei kreeg van, we willen die wc-pot die hier zondag graag weer waarom. Ja.
Maar ja, goed, hij is Maar- al heel, Ja. hij is al heel onder de groen. Ja, maar dat is echt western lifestyle, hè, maar je wil niks roeken. Hè, dus ik ben een western lifestyle verhoring. Hè, daar zei ik, wil niks roeken, dus dat is plons voort. Dus ja, dan kist het net meer, dat is dat kwijt. Ik heb best wel volgens mij dat de meesten mijn plons wc letterkanker ontdekken, dan meesten die net een plons wc hebben. Ja, maar wat kun je dan alweer ontdekken ontlasting? Wat kun je er alweer ontzetten dan? Nou, daar hebben we een paar voorbeelden, jongen. De kleur. Ja? Wat kun je dan zien? Wat voor ziektes je hebt? Wat kun je alles zien? Als er echt iets onmankeert, dat kun Een je hele wel grote, een hele grote. De meeste kinderen voor darmkanker. Hè, als de 54 bus kreeg toen een test om te zien dat er bloed in ontlasting zit. En dat dat zo is, dan kreeg ze een scopie om de polypen voor te halen. We kennen dus dit is ontsteking richt. Dan is ontsteking vinden. Er zijn ook moderne methodes, zoals bijvoorbeeld roekenkistenontlasting. Een e-nose heet dat. En op basis van wat er makker wordt, kist of wat er een hoorn is. Dus dat wordt heel vier. Ja. Het is eigenlijk die chemische fabriek, hè, dus dat analyseert. Ja, wat gaat de techniek al 4, hè? Ja. Dat gaat altijd maar terug. Ja, en het is een beetje taboe, hè, dus de mensen praten net gauw over. Nee, maar jou wel, hè? Ja, het is interessant om te zien om die darm gezond te houden. Hè? Ja. Maar op feestjes zeg ik altijd op poep? Of Nee, niet? nooit. Nooit? Nee, Oh, alleen nog hier op het werk en hier alleen op op deze het werk en aan tafel. deze tafel om mensen te informeren hoe dat nou een beetje werkt. Ja, het is wel heel belangrijk. Ja. Dank. Oratoriumvereniging Bolzert is in Friesland het koor met de langste traditie wat de Matthäus-passion ombelangt. Na een weekend wordt het stuk van Bach alweer voor de 71ste keer opvierd. Maar waar binden de meesten eigenlijk achter de stemmen? Wij stellen deze week 4 koorleden aan je voor. Joert Dieltreien. Ik ben Ali Wiebenga. Ik zit bij de oratoriumvereniging sinds 2000, dus ik zong hem nou voor het zegje de Ier. Ik ben sopraan en ik zong in koor 2. Het is topsport, vind ik. Ja, men moest echt uitsleept wezen en die goed vielen. Je moet daar op een podium te staan. En ja, dat moet je maar ook zien. Ja, dat was een gewoon design van toen je dat kerst doe ik wel. Dat moest ik eens een keer doen. En nou ja, zag ik dat ding toen bij Broekmans en Van Poppel besteld, dat weet ik nog. En ja, dan komt er in de bus, in de brievenbus en dan luidt er daar voor die. En dan denk ik van... En dan mooi voorzongen. En dat ging prima. Ik mocht blij ook. In het stuk van Lasting halt het, of in elk geval Zo is mijn Jezus nun gevangen. Er is een duet van alt en sopraan. Lasting halt het, bindet niet. Dat is een heel snel stukje wat even ertussen terugkomt, maar wat ik een totale machteloosheid van het volk even omjouwt van, wat gebeurt hier? Ik vind het net stoppen. Net waar. Want het is net eerlijk. En dan gebeurt het alsnog. Zo is mijn Jezus nun gevangen. Lasst ihn, haltet, bindet nicht. Mond und Licht ist vor Schmerzen untergangen, weil mein Jesus ist gevangen. Ja, dat overvalt je eigenlijk altijd een beetje. En dat vind ik wel mooi. Lasst ihn, haltet, bindet nicht. Sie führen ihn, ist gebunden. Ja, vluchtelingen die in Usloon haar heilziekje bin alle dagen in het Nijs. Maar hoe vergeet het asielziekers die bij een verblijfsvergunning uit een AZC komen? Collega Johanna Brinkman maakte er een documentaire over die dit weekend uitstuurt voor de Seel. Johanna, welkom. Ja, hoe is dat idee eigenlijk ontstaan bij jou? Ja, vroeger bij ons in de achtertuin hingen we altijd een jonkje op bezieten. Want ook, waar ben je ook? In Sint-Anne. Toen in Sint-Anne, oké. Ja. En een jonkje bij mijn broertje in de klas, die kwam uit Somalië. En die kwamen altijd bij ons thuis. En in de zomer zitten dan altijd lekker in de achtertuin. En hier hebben we al die gesprekjes over van alles en nog wat. Dit is hem?
Dit is bij je achterhoes. Dit is bij het park. Ja, dit is mijn broer. Die heeft een mooi momoet. 2, 3, 4, 5, 6, Zoon. 8, 9, 10. 8, 9, 10. 10. Ja, Johanna, dit is dus beeldmateriaal van Sextje Ierlien. Ja, klopt. En dit wie dus de onleiding. En het is nou ook weer hartstikke actueel natuurlijk, vanwege de vluchtelingenproblematiek. Ja, en zo kwam ik ook op het idee. Want ik wie gewoon heel benieuwd hoe je het nou mooi mensen die liek als momoet hier een vliegje kaan binnen. En wij herinneren zij het zin aan. Hoe vinden zij haar een plakje in de Friese gemeenschap? En nou, ik dacht dat is een mooi onderwerp om een documentaire over te maken. Ja, heel toevallig, want Juste ziet aan deze tafel Rudy Bauma, een cameraman, die is correct waarom uit Idomeni, bij de grens van Griekenland en Macedonië. En daar heeft dus nou een documentaire maken over asielziekers. En die heeft al meerdere jaren, die zit hier al meerdere jaren en die heeft ook volgen. Ja, het binnen oud asielziekers. Dus de een die wen het al 8 jaar in Friesland, de oor 4 jaar. En die haak inderdaad een paar keer goed mooi maken van wat doen ze nou en waarin is het zin aan. We hebben 3 verschillende verhalen. Er zijn 3 verschillende verhalen, 3 verschillende mensen, ook uit Oorlanden. Ostian bijvoorbeeld, Famke van Zoon 20 komt uit Syrië. En die zit hier nu 8 jaar in Nederland. En Farid, die is hier al wat langer, die is 11 jaar in Sint-Anne. En Ahmed, die is nu 4 jaar hier in Friesland. Ja, we kennen nou wat celliten van de documentaire. Ja. Even een fragmentje van de 27-jarige Ozjan uit Syrië. Ja. Wat ik ging solliciteren, vragen mij over ervaring. Wat heb jij gedaan? Waar heb jij gewerkt en zo. Daarom kon ik altijd geen werk krijgen, geen baan. En heb ik geprobeerd met leeropleiding te volgen, maar dat heeft mij ook niet gelukt. En waarom lukte dat niet? Dat komt door mijn gewone taal, want zij vragen altijd hoger niveau taal. Ja, dat wie dus Ozjan. Zei dit fragment trouwens ook wat over hoe wij met asielziekers omgaan? Dat wij misschien wel te hege eerst gaan stellen? Nou ja, op het moment dat mensen dus een verblijfsvergunning krijgen, binnen ze in principe Nederlander, lieks als wij. En dan wordt er wel wat van ze verwachten in principe. Ze moeten ook een soort van leven opbouwen. Maar ja, als de taal nog net goed beheerst, dan has toch wel ergens een probleem om een baan te vinden. Of lieks als wat Ostjan zei, om überhaupt een opleiding te doen en dat te helpen. Dus ja, dat blijft wel een probleem. Er is dan net lieks op hetzelfde niveau, is maar. Nee, want die taal die bloot altijd een barrière. En dat is ook wel mooi te zien. Dat komt ook waarom in die documentaire. Ja. Dan helpen ze elkaar echt. Ja, het is wel, ze vinden het wel belangrijk om die informatie of de ervaring die ze zelf opdienen haar, om dat weer trots te jan. En dat zeggen we heel goed bij Farid. Die werkt in de kringloopwinkel in Sint-Anne. En die had echt zoiets van, alles wat ik nou leert haar in al die jaren, dat wil ik graag weer omjan onder mensen die je nou voor dezelfde situatie staan. En dat is wat hij doet, door ze een beetje te begeleiden en woorden te leren in het Nederlands, zodat ze dat op een ei weer een beetje als in het AZC zitten, wat moeten horen kennen en oefenen kennen. Ja, dat ze elkaar helpen. Is ook een voorbeeld van, ik weer wat van Shell. En volgens mij is dat ook weer Ozjan, toch? Oké, Ozjan, ja. Ik help een mevrouw en zij is klant bij mij om medicijnen te vinden voor haar kinderen. Want zij kan nog niet taal spreken. En dus zij heeft mij hulp gevraagd om goede medicijnen te vinden. Ja, en zij hebben dus eigenlijk ook een coach nodig, hè? Ja, zeker een coach nodig. Ja, die al een keer alle ervaringen meemaken had en die oren begeleidt. Dus hetzelfde principe. Ja. Zij is het. Nou, ja, Tiege Tank, wanneer we de documentaire, die is snel te zien op Omroep Friesland. Ja. En dat jonkje, ik wil heel graag weten, want daar hebben we mij begonnen. Mooi Momoet. Momoet. Ja. Hoe is het nou met je? Nou ja, we gaan weer omvoeren, nooit 16 hier. Ja, ik ga een hele ziektocht horen, maar ik ga hem weer omvoeren.
Hij is in 2001 naar Den Haag verhuizen en daar zit hij nog steeds. En het gaat goed met hem. Het gaat goed, ja? Ja, hij is trouwd en hij had werk. Maar hij mist Friesland nog wel een beetje. Hè? Hij had het nog wel vaker zo bij je thuis in de achtertuin. Maar. Zie je me nog wel eens een keer opzieken of net? Ja, maar kwarten komen we bij elkaar weer een keer te zien. Na 16 jaar. Ja. Hartstikke leuk. Ja. Nou, de documentaire die is dus takkens 9 te zien bij Omroep Friesland. Tegen dank van je komst. Ons vier. Voor nou nog een hele gezellige jongen. Dag. Was er de mond zitten? Oh, ik zie het even nog. Hou maar op van Sietjen, want morgen in Bient is fotograaf Theo de Witte te gast. Waar? En met hem zijn we op ziek naar het Hollands licht. Die ene van het Inommers. Oh, die van de... Oké.